Noordewien. My Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Goeie en welkom bij Noordewien Live. Het hier op een putteren dat we één keer in de week doggen. Met nieuwsgierige muzikanten, artiesten. Soms mijn oorleding en soms ook omdat ik het nieuwsgierig vind. En in dit geval heb ik een man zien die ik heel nieuwsgierig vind. Al een hele tijd net met in Friesland wonen. Maar wel Frieske roots had ik door Frank Bloeka. Of mag Frank Bloeka zeggen. Leuk dat je er bent. Welkom eigenlijk. Frank Bloeka. Frank Ja, Bloeka. ja. Want dat klinkt wel een beetje internationaal. Dat Bloeka, hè? Ja. Nou, dat moet ook wel een beetje. Ja. Bloeka. Hartstikke mooi, man. Ja. Mooi is de best. Toen ik die cv een beetje tror dacht ik, bleekje, deze is al heel lang met muziek bezig. Hè? Hoe je dat ooit bij jou begon? Poeh. Ja, als je helemaal teruggaat, dan is het pianoles. Oké. Op mijn 8e. Tot mijn 10e. Alleen, toen voetbalde ik liever en toen stopte ik. Daarna, tijdens de studie, gitaar achter op de rug. En, want die piano was te zwaar natuurlijk. En toen ben ik in bandjes gaan spelen. Beetje het klassieke pad, om het zo maar zo te Ja, zeggen. ja, ik sport ook veel, een beetje concurrentie, of sport of muziek. Toen ben ik in bandjes gaan spelen en toen heb ik echt pas leren spelen. Want misschien wel leuk, als jochie kon ik niet zo snel noten lezen. Ik was wat dyslectisch, zeg maar, qua noten. Dus wat deed ik? Ik leerde die hele partij uit mijn kop. En dan zat ik op les en dan speelde ik dat. Maar dan zat ik wel eens fout. En dan zei die vrouw van, kun je hier even beginnen? Nou, dan wist ik bij God natuurlijk niet waar ik precies moest beginnen. Dus ik kon niet zo goed noten lezen, maar in het bandleven was dat juist een voordeel. Dan hadden ze gewoon schema's, 1, 4, 5. Of bij een punkbandje, die begon zo hard te spelen. Ik op die bas, ik zoek naar die snaren, weet je. Dus toen dacht ik, dat sloot wel aan bij mijn muzikale gevoel. Ja. Oké, op die manier. Ja. Ik wil straks wie het hoe is het haast met die muziek? Want toen creëert zelf een heel product muziek, maar interpreteert ik oorzien muziek wel. Ja, In een soort van covers. Dan komen we uit bijvoorbeeld een Tom Waits en neem dat soort namen op. Maar eerst even naar die roots, want we hier even hoe. Du hast ooit pianoles gewoon en daarna bandjes. Wie dat nog in de tijd dus toe op het Jereveen wenst? Poeh, ja, die pianoles wel. Ik heb tot mijn 17e in Heerenveen gewoond. Nou, een groot deel van die puberteit dus. Ja. Middelbare school. Ja. En En daar ook al in de eerste bands zitten? nee, toen was het vooral de voetballer. Voetballen, buiten, op straat. En pas in het studentenleven, toen ging ik naar Zwolle. Ik wou vroeg op mezelf wonen. Ik weet ook niet precies waarom, maar gewoon mijn eigen plek. En toen was ik 17, 18. En toen een schoolbandje. Nou ja, studentenschoolband. En toen begon dat te verschuiven. Zo van die muziek, dat had wel wat. Ja, ik was wel altijd heel verlegen in het begin. En ik was solo-gitarist in het bandje. Maar ik vond het wel een soort magie of zo hebben. En verdorie stond ik in één keer zelf op het podium, weet je. Wist u de eerste keer nog te herinneren? Eerste optreden, ja, ik stond stijf van de zenuwen, weet ik nog wel. En de vingers, dat is met gitaar, hè, dat is het nadeel van gitaar. Oh, misschien ook wel piano. Die wilden haast niet op de akkoorden. Nee, en zeker als stress, als het verkrampen natuurlijk. Ja, och jongen, dat... Maar goed, ik had wel mijn favoriete sound. En als ik dan even bezig was, dan ging het. Dan ging het. En dacht ik, daar gaat hij. Daar, weet je, daar heb je, dit moeten we hebben. Het was wel even een mooi moment, maar dat was toen bij die studenten. Wat studeerde ze eigenlijk in Zwolle? Sport. Oké. Ja. Dus Kalo heette dat. Dat was een beetje de sociale sportacademie. Was wel een mooie sportacademie met toch wel wat aandacht ook voor juist de gymnastiekers die niet zo goed waren. Oké. En maar dan moest ik gymleraar worden? ja. Geweldig. Ja, daar ben ik ook. Ik heb een diploma voor. Ja. Maar ik denk dat het een beetje uit het voetbal en sport kwam. Mijn vader was gymleraar. Oké. En in het begin doe je altijd je vader. Dus het kwam net zozeer door de muzikaal, maar meer door de sportief nest. Misschien wel, maar mijn vader en onze familie werd wel heel muzikaal opgevoed. Mijn zus speelde dwarsfluit. Mijn broer
kon heel goed piano spelen. En heb ik hem later misschien een beetje bijgehaald. Mijn zus, syndroom van Down, maar die kon fantastisch piano spelen. Dus zat wel familie in onze, muziek in onze familie. Ja, ook wel familie in de muziek, maar muziek in de er zat wel muziek in de familie. Ja, correct. Ja. Maar Zwolle weer die spannende tijd. Heb ik dat een beetje het verhaal? Studentenleven, was muzikant. Zuipen daar ook echt. En de dames, hartstikke leuk natuurlijk. Dames, dat ik heb dat nooit zo... maar toen ik erin zat, heb ik dat nooit zo bekeken. Maar ja, dat was toch dat diep in de nacht doortrekken. En dat kende ik nog niet zo. En, ik had wel altijd mijn grenzen, maar... als ik nu ook denk van, die dingen hadden wel verkeerd af kunnen lopen. Weet je? Maar is er een bepaald ding nog excuses om meer? Met terugwerkende kracht of net? Misschien wel, maar... Ja. Ik had zo'n oranje kever van mijn broer. En ik weet nog dat ik op een gegeven moment... ging ik zo voor op die kever. En Anno, een vriend van mij uit Jouren, die ook daar woonde... die begon te rijden. ja, politie erbij. En dat was... een mooie belevenis. Boevenstreken, ja. Kom door, dus Frank Bluka, voormalig inwoner van Heerenveen, maar ze worden dus in Deventer wenachtig te gast in deze 1 op 1. Ik moest ook even zieken, want ik denk Frank Bluka, hey, Noorderwien, Peri, Verlin, hoe zit het er kwijt? Dus dan heb ik even gegoogeld. We hebben natuurlijk alle filmpjes en optredens nog. En toen kwam ik een opname van die, bij u hier in die Lietse studio. Kwam daarvoor. Hij staat op YouTube, gewoon op het Noorderwien kanaal. We praten eraan even. Ik vind het wel heel leuk om even te want dit is gewoon een Noorderwien opname van Frank Bluka. Het nummer Sailor. Sailor, hey, why did you call my name? Tony McAteer lives in the Chihuahua Butcher Lane and rooted the spot with fear. He likes to use the sharpest knives. He likes to smell the blood. He likes to see his clients watch when he kills with a simple cut. He sells the pieces one by one, writes the prices down. And every Tuesday of the second week he buys the rentals to be the clown. Sailor, hey, why did you call? Why did you call my butcher name? Tony McAteer rooted the spot Chihuahua Lane. Sailor, hey, why did you call? Why did you call my butcher name? Sailor, hey, why did you call? Why did you call my butcher name? Tony McAteer rooted the spot Chihuahua Lane. Sailor, hey, why did you call? Why did you call my butcher name?
dearest friends, this is my final rose. Money finished, knives are blunt, so I really have to close. Sailor. Live uitvierd, destijds, 2008 zit ik hem er even bij. Trog Frank Bloeken. Hij is hier bij mij te gast hier in dit 1 op 1 peteer. Frank, nogmaals te gek dat is de beste in Wurg. En de beste al een tijdje boeten de provincie om het wijnen en om het leven en in muziekcarrière om het opbouwen. Maar toch wel een stevige jeugd gewoon op het JRVM. En nieuwsgierig om die 7 minuten te doen. Want ja, je bent met die muziek bezig als singer-songwriter. Speelst voor mijn oren te gerren. Even naar de opname die we kregen, Jen. Dat wie 2008. Hier dat alles kan mij Acoustic Avenue. Dat album was die in 2007 uitgebracht hast. Of wie dit weer wat oors? Nee, die stond op Acoustic Avenue. Ja, ik dacht derde of vierde nummer. Ja, En wat voor plaat wie dat voor jou? mijn eerste Ja, debuut. wist zo'n ziekje? Hoe maakt dat zien? Ja, ik was wel aan het zoeken, ook onzeker. Maar daardoor heeft het ook wel zijn kracht gehad. Want ik hield het heel puur. Ook uit geldnood. Zoveel geld had ik dat op dat moment niet. En nu ben ik wel eens jaloers op die impulsiviteit toch, die onzekerheid of die met zich meebracht. Want ik speelde soms echt met onder een SM58, gewoon live microfoontje. Echt met zo'n gitaar, echt eronder. En verdorie, dat waren gewoon toch de mooiste versies. Ja. En daar was ik wel echt naar op zoek. En die speelde ik ook direct in, hè? Niks, geen geknip, even geplakt. Ja, een beetje later bij de mastering, een beetje. Dus. Maar wat een verschil mij dan nou. Want dat ik les was toen met die platen op dit tijd door. Daar had ik een bepaald team. Ik wil omheen een Ja. master, een producer. Ze is in een Wisseloord studio. Nou, dat is een van de beste studio's van Nederland, van Europa misschien wel. Wat een gigantisch verschil, contrast met die 2007 plaat Acoustic Avenue. Die is dus heel puur en lieds opname hast. Ja. En toch is het verschil ook weer niet zo groot. Want het is nog steeds dezelfde Frank Bluka. Dat Frank en, Bluka. ja, en ik ben blij dat ik Acoustic Avenue toen wel in Wisseloord heb laten bewerken, die eindbewerking. Waardoor het wel goede puurheid werd. Of wat anderen konden doen, konden ze doen. En het leuke is, ik lever nu bij mijn producer liedjes in op Acoustic Avenue niveau. Of hoe zeg je dat? Dat ze af zijn. Maar hij gaat er nu mee aan de slag. En dan komt het nog een keer terug. En ja, dat is natuurlijk wel een verschil. Dan krijg je een soort verbreding. En donders, dat ben ik toch wel de afgelopen 1,5 jaar, 2 jaar wel mooi gaan vinden. Ja, List het ook dat er een relatieve boete steen dat je die zei dat het maar oors. Ja. Dan leeft dus die noemen zien. Dat mag ik maar roeren waren. ja maar ik vind wollen. het zelfs mooi. Maar het moet wel eerst voor mezelf sterk genoeg zijn. Dat ik zeg van nou, net als een voetbaltrainer die zijn team heeft staan, dat hij het ongeveer weet. Maar het nummer moet sterk genoeg zijn. En dan zeg ik, kom aan, want dit is wat ik kan. Nou, en die producer heeft ook mijn vertrouwen. En die af en toe maakt hij wel eens wat van. Dan denk ik, wat heeft hij nou gemaakt? Weet je? Maar dan denk ik, nee, hupsakee, telefoon op, of microfoon op. En inzingen. Juist op iets wat anders is. En dat heeft hele leuke dingen opgeleverd. Dus ik hou het wel in control. Maar ik durf in ieder geval ook mensen toe te laden. Ik doe het ook graag. En als het beter maakt, maakt het het beter. Klaar. Ja. Elke keer weer een stap meidje dus. Nou, toch wel, ja. Ja. Dus hij zegt ook weer waarom denken om die periode, maar dit wie dus die debuutalbum. Kwam ze toen krijgt uit dat bandje wereldwijd, dat is met bands op paard wierst? Of hoe je dat, had zich dat ontwikkeld tot de solo-artiest die Snow Beast? Ja, dat is een mooie, moet ik even terug in de tijd. Maar ik speelde in 3 bands, veel op pad, veel drinken toch ook wel. Wat voor bands wien dat? Er was een bluesband, bluesachtige rockband, Tuesday's Gone. Hè, een beetje Lynyrd Skynyrd-achtige. En daar wist ik solist? Nee, zanger-gitarist. Oké, Toen was ik al, zanger-gitarist, toen ja. was ik al zanger-gitarist. Een theaterband, Bladzijde 15 heette dat. Die zijn later nog bij De Wereld Draait Door geweest. Was wel leuk. Ik had nog meegeschreven aan liedjes, maar ik was al mijn eigen weg gegaan. En nog een band in die tijd, de derde, Oeps Danny. Vriendenband, Oeps Danny.
Danny Lademacher had een keer bij Herman Brood een gigantische fout gemaakt. Dan zag je op die live cd, oeps, Danny erachter staan. Dat vond ik fantastisch. En dat was wel een mooie aanleiding om Ja. de band naar me op te hingen. Dus. Ja, ja. Ja, correct. Maar ja, wat was nou het verhaal? Op een gegeven moment zat ik een week thuis. Ik denk, dit gaat niet goed. Want ik ben niet beroemd. Het kost me gigantisch veel energie. En ik zat soms echt gewoon te flippen. Gewoon aan gebrek aan energie. Dus toen heb ik eigenlijk op een gegeven moment langzaam een stap terug genomen. Zeg maar. Dat ik dacht van, nee, dit wordt hem niet. En toen ben ik nog wel blijven spelen, 1 keer in de maand, een beetje doseren. Dus ik was eigenlijk wat naar mezelf op zoek en naar mijn energiebalans. Ja, correct. En toen keek ik ook wel eens naar Kurt Cobain. Ik denk, die jongen heeft alles bereikt. Waarom heeft hij zichzelf kapotgeschoten? Ja. En toen ging ik wel een beetje begrijpen van ja, maar als jij het zo druk krijgt met dingen waar je niet meer controle op hebt, dan is niks meer leuk. Ja, en de component, ik kan het vandaag praten, maar wel voor Kurt Cobain in dat opzicht. De component drugs onderschat het natuurlijk ook net. Juist, hè. Dat nou, is- dat viel bij mij nog mee hoor. Ja. Dus, maar goed, toen, maar roerige fase en toen ook bij mijn vriendin, waar ik lang mee was geweest, weg. Wel gekozen voor het beroepsmuzikantschap. Op een zolderkamer in je eentje, puzzelen. Zo is Acoustic Avenue ontstaan. Ja. En ja, dus toch wel een soort, hoe noem je dat? Volwassenheidscrisis of verlaat puberteit misschien. Wat best wel altijd vol prof muzikant was? Of was toen best ook zo'n man van 1000 baantjes, hier en wat, daar wat? Nee, full prof. Ik verdiende niet altijd evenveel. Maar ik kom altijd, ja. Maar ik heb ook overal gespeeld, hè. Ook Centerparks af en toe wel, in het begin. Dat was voor sommige muzikanten te min. Ik ging gewoon zitten. Ik Ja, zei, ja. jongens, als het betaalt. En op een gegeven moment heb ik dat wel afgestoten. Want ik denk, daar hoef ik niet een carrière te maken. Als de beste Centerpark-speler van Nederland of zo. Wel Maar dat waren wel goeie hoor, dat waren wel goeie hoor. Curieuze eretitel, de beste Ja, centerpark-speler van Nederland. Ja. Alhoewel, als ik nu die titel hoor, denk ik van misschien haak ik dat ook niet. Ja. Maar nee, en ik had mijn eigen circuit, omdat ik speelde wel eens een covertje van een Tragically Hip, Buffalo Tom. En er waren liefhebbers, die vonden dat leuk. En ja, op een of andere manier kwamen altijd optredens binnen. En heb ik mezelf altijd kunnen bedruipen. Als we toch ook covers gaan, we draaien er nou even in. Dan gaan we daar even over praten. Want ja, een hele mooie vertolking vond ik zelf. Dien idee van Tom Waits, zien noemen van Waiting Matilda, Frank Bluka. En daar gaan we dus aan hoe praten. Wasted and wounded, it ain't what the moon did. I've got what it paid for now. See you tomorrow. Hey Frank, can I borrow the cardboard box from you to go waltzing Matilda, waltzing Matilda, you go waltzing Matilda with me. And I'm an innocent victim of a blinded alley, and I'm tired of all these soldiers here. No one speaks English and everything's broken, and my shimmies are soaking wet. So go waltzing Matilda, waltzing Matilda, go waltzing Matilda with me. The dogs they are barking and the taxi cabs parking. There's a lot they can do for me. I beg you to stab me, you
tore my shirt open. I'm down on my knee tonight. Oh, Bushmills, I stagger. You buried the dagger in your silhouette window light. Waltzing Matilda, waltzing Matilda, you go waltzing Matilda with me. It's a battered old suitcase of a hotel someplace, and a wound that would never heal. No prima donnas, and the perfume is on. An old shirt is stained with blood and whiskey. Good night to the street sweepers, the watchmen, the flame keepers, and good night to Matilda too. Good night to Matilda too. Good night to Matilda too. Van het album Harvest Waits, Waltzing Matilda. Uitviering van Frank Bluka. Ik zal Frank er nog wel even niet horen. Het is mijn afwijking. Ik maak Maakt mij alles. niet uit. Als het maar een beetje Engels klinkt, dan spreek ik het ook zo uit. In ieder geval is die goed te gast in dit Ian op Ian peteer. Maar ja, een album vol covers. En laten we maar even hoe Waits beginnen. Tom Waits. Ah, Ja, dat is wel lef hebben, ik weg, vind ik. ja. De man had zo'n uitsprutsen stijl, stem, timbre. Nou, neem het al maar op. En dan pakt het op. Ik vind het een mooie uitviering, ja. Dus in dat opzicht. Nee, maar twijfels nog van zijn nummer. Ik denk, nou, als ik het wel of net waan. Of denk ik gewoon, daar leidt zoveel gevoel wel in. Want waarom dit nummer kiezen? Ja, ik heb nooit getwijfeld. Nee. Terwijl ik heb wel heel wel een haast verering voor hem, maar ja, ik had toen die theatershow Tom Waits meets Neil Young. En hoe ik die bedacht heb, is eigenlijk gewoon van wat zijn mijn inspirators. En eigenlijk wist ik dat niet. Ik denk, ja, wat zijn... Ja, ik was echt zo'n veelvraat. Ja. En nog moet ik nog wel eens nadenken. En ik zeg, ja, ik pak overal wat weg. Maar toen moest ik ook een beetje slim zijn, zei mijn coach, een oud programmeur. Hij zegt, als jij in het theater wil, dan moet je iets boeiends brengen. Iets wat ook mensen triggert. Ja. Met een verhaal Juist, zitten. In een soort van vaststelling. Nou, toen had ik een aantal dingen en ook iets met Simon en Garfunkel. Maar toen dacht ik, nee, maar dat vind ik wel mooi, maar dat is net iets te mellow. Dat is mij niet echt mijn stijl. Terwijl ze maken fantastische muziek. Ja. En toen kwam ik op Tom Waits. Maar ik denk, nee, alleen Tom Waits had ik wat jij zegt. Dat moet ik niet doen, want ik ben geen Tom Waits. En toen dacht ik, die lage stem van Tom Waits vind ik mooi. Maar ik heb ook zelf soms twee stemmen. Ja, ik zing soms in het laag, maar ook soms in het hoog. Dus toen dacht ik, dan doe ik een hoge stem erbij, maar dan blijft er maar één over. Dat is Neil Young. Ja. Nou ja, ik zeg het nu, maar zo gaat dat Nee, dan. maar gevoelsmatig ja, wil dat zo. ja. Ja. En toen Tom Waits meets Neil Young. Oh, ik denk, dat is wel een uitdaging. Wat verdikken, dan gaan we en naar de kelder en we vliegen de lucht in. En nou ja, en toen heb ik heel veel geluisterd natuurlijk van Tom Waits en van Neil Young. Ontzettend veel van geleerd. Wat precies? Technisch Ja. meer, de technische kant van het verhaal? Of iets met Nou, timing? In de auto zat ik er even over na te denken. Tom Waits is denk ik toch dat hij... Ik dacht, waarom grumbelt hij zo? Hè? Haast een beetje grunten in de... Ja, en Ik zeg wel eens, Bob Dylan mompelt ja, en Waits gromt. ja, maar ik ben nooit zo'n Bob Dylan fan geweest. Dat vond ik dan toch wat valsig of zo, of wat dan ook. En Tom Waits pakt me toch bij de strot. Ja.
Dus, Hoe vals sprutsen. Neil Young kent er ook wat van. hè? ja. Maar dat is een Mooi vals. Ja, Mooi nee, vals. dat is een handelsmerk. Ja. Bij wijze van spreken. Nee, ja, daar zei ze het mooi. Mooi vals. Ik bedoel het net negatief. Nee, maar misschien was dat ook wel heel goed voor mij. Dat ik toch, als muzikant maak je soms de valkuil om het te mooi te willen maken. Ja, correct. weet je? En Tom Waits heeft mij uit dat zoet gevoisde getrokken. Van daar moet je niet zijn. Dat kan wel af en toe, maar er moest Rauw. communiceren. En ik heb van Tom Waits geleerd, ten eerste dat hij hele mooie liedjes heeft. Dus je moet echt door zijn stem even luisteren soms. En ten tweede, waarom doet hij dat? En zei hij ook in de studio. Hij voelt zich er prettig bij, maar ook hij wil elk liedje elke keer laten communiceren. En dat doe ik, zegt hij, door vreemde klanken. Nou, dat heb ik iets naar mezelf getrokken. Iets, laten we zeggen, ik ben een iets gestileerdere Tom Waits stem gaan gebruiken. Ik kan niet anders. En dat mocht dan ook van mezelf, of daar heb ik geen geheimen voor. Maar dit nummer die jij nu draait, zit wel het dichtste, denk ik, toch wel naar Tom Waits toe. Maar goed, dus Tom Waits leerde mij denk ik communiceren. En dan moest af en toe van het begaande pad af. Ja. En andere dingen doen met je stem. Ja. Ja, als een piano die... En toen Neil Young. Dat was natuurlijk heel anders. Totaal. Ja, Ja. Tom Waits is van de verhaaltjes, hè. Die heeft eigenlijk allemaal mooie verhaaltjes. En Neil Young is iets meer van de... Ik denk van de gevoelens. Maar ik weet lang niet alles van. Ja, en het gebaren misschien wel. Juist. En Neil Young, potverdikke, die liedjes van Neil Young, die lijken simpel. Maar het is gewoon een fantastische stoel, een fantastisch bureau en een hele mooie lamp. En potverdorie, je gaat er steeds weer zitten. Weet je? En elke klap is ook wel raak bij die liedjes, merkte ik. Toen ik echt ook zijn hitjes een beetje ging puzzelen. Want dat vond ik mooi, puzzelen met die liedjes. En dus dat vond ik mooi van Neil Young. En als ik mijn hoge stem gebruikte, hebben veel zangers, heb je de neiging om te gaan versnellen. Of als je gaat kracht zetten, om te gaan versnellen. En Neil Young die blijft zo mooi lijzig, langzaam in dat hoog. Ja, ja. Dat is echt knap, tenminste. En oké, dan is het af en toe tegen het vals aan. Maar dat snijdt ook wel weer. En als ik heel vermoeid ben, snijdt het me iets meer. Ja, dat is ook wel weer een soort alcohol of zo, weet je. Ja. Een soort sterke drank die dan... die moet je ook niet voor het slapen gaan te veel dan. Want dan blijft die stem die bleef dan wel eens de hele nacht in mijn hoofd hangen. Overdag vond ik het niet zo erg, maar... Dus dan heb ik ze allebei een beetje zo wat die invloed. Ja. Pak je dan in zo'n theatervoorstelling toch de wat bekendere noemers? Of is dat een soort ontdekkingstocht naar de meesten daar van, nou, dit maar ik is Jerry van een Neil Young of een Tom Waits? Combinatie. Combinatie. Ja, 50-50 van... Ik vind de helft moet bekend zijn, want Tom Waits... ja, die heeft natuurlijk wel een aparte stijl, dus je moet de mensen wel een beetje meenemen. Ja. Maar ik had bijvoorbeeld... ik ging die nummers uitzoeken en wat bij me paste, dat paste ik toe. Maar Waltzing Matilda is natuurlijk redelijk bekend. Rain Dogs voor de insiders. Hoe spannend wie dat om het theater in te gaan? Och, Want dat is wat hoort dan een rekerig zaaltje. Of een kroeg. ja, maar heb ik Of natuurlijk wel... Center Parks. Ja. Ja. Nee, maar dat is even een andere koek. Ja. Hier is daar een regisseur bij, hulp. Mensen die verstaan hier van theater. Of heeft het helemaal zelf uitzocht? Nou, ik heb ook hier had ik een soort coach, een oud programmeur. Maar ik ben er wel weer zo dat ik het dan zelf uitdokter. En, maar hartstikke mooi. Theater, maar heb ik vaker ook in eerdere momenten, ik voel dan die planken zo, weet je. En dan denk ik, dit is mijn home, hier voel ik me thuis. En ik ben ook nog eens thuis hartstikke zenuwachtig, maar dan kom ik zo'n theater. En heb ik trouwens hier ook al een beetje hoor. Dan denk ik, oh ja, dit weet je, die magic. En, maar goed, zo'n theaterprogramma, als ik nu kijk naar die eerste voorstellingen, had ik nog 1 microfoon en die switchte ik ook nog naar rechts. Of van links naar rechts. Of, camera, naar links. Ja, ja. En en toen merkte ik ook wel dat ik wel wat hulp ook nodig had. Dus en ik heb nu ook een manus van alles altijd bij me.
En goede techniek. Ja. Want er komt zoveel bij kijken. Nou, zeker een theaterzaal. Hè? Juist. En ook en zeker als je alleen speelt. Ja. Dus toen heb ik op een gegeven moment ook een headset genomen. En ik heb vooral ook technisch heel veel geleerd. En Hier is op dat moment al genoeg publiek om dit naar die vaststelling te komen. Want ik bedoel, dat was ook spannend. Dat onderschatten we natuurlijk vaak. Maar dan bouwt hij het op. Ja. En dan had je misschien nog geen hit in de top 100 gewoon. Dus dan was er toch voor een Namaha en een bepaalde uitstraling. Ja, dat gaat natuurlijk net voor een dag met 3000 man in een zaal, liep het mij. Nee. En nee. dat hoed ik net natuurlijk. Maar waren ook kleine zaaltjes. Ja. Maar daarvoor had ik wel een aantal kleine voorstellingen gedaan. Maar inderdaad, dan was het vaak vrienden en bekenden, plus nog wat mensen. Ja. Het mooie van deze voorstelling was dat er in één keer publiek kwam, wat ik totaal niet kende. Nee. In Hoorn zat het geloof ik vol, maar dan heb je het over 80 mensen. Hè? Ja, nou Dus goed, dat vind ik een respectabel aantal. Ja. Ik bedoel, ik denk altijd in Grutte Ziggo Dome aantal, het zien we in de media, maar look op die eentje, maar 80 mensen naar het theater, dat vind ik knap. Ja. Dus, maar die sloegen dus op Neil Young en op een Tom Waits onder dus ik had wel een beetje hulp nodig van die namen. En dat zeiden ze daarna ook wel. Van, goh, we waren even aan het kijken van waar we naartoe zouden gaan. Dus zagen we jouw deal. We denken, nou, hupsakee. Ja. Dus ook last minute beslissers. Ja. Nou, in Amsterdam, wat was het ook weer? Betty Asphalt Complex. Dat was ook goed verkocht. Maar ik zat ook wel eens, wat was het? Voor 30, 40, maar ook goed. Ja. Ik heb ook geleerd gewoon met de mensen te maken die er zaten. Dus het cornet. Hoe zeg je dat? Correct? Ja, correct. Ja, correct. Ja, het cornet en de woltnet. Nee, het ging dus boven het kan niet, maar het koer wel. Het koer wel. Het ging boven verwachting. Goed. Ja. En ik heb ook veel extra optredens ook nog kunnen boeken. Ja. Voor die je komt te horen. Ja. Tom Waits, Neil Young. Logische stap, in ieder geval in deze aflevering van Ian op Ian, is Stereophonics. En we draaien even Maybe Tomorrow. Asus het weer op. I've been down and I'm wondering why these little black clouds keep walking around with me. If it's time then I'd rather be high. Think of what me outside about a rainbow smile, but they're free. They are free. So maybe tomorrow I'll find my way home. So maybe tomorrow I'll find my way home. I look around at a beautiful life. I've been the upper side of down, been the inside of I, but we breathe. We breathe. I wanna breathe in an open mind. I wanna swim in the ocean, wanna take my time for me. Oh, me. So maybe tomorrow I'll find my way home. So maybe tomorrow I'll find my way home.
tomorrow I find my way home. So maybe tomorrow I find my way home. Stereophonics en Maybe Tomorrow. Persoonlijk vind ik het een heel mooi nummer. Maar we draaien omdat Frank Bluka, de gast van Joert in ieder geval, het echt heel mooi vond. Misschien wel een inspiratie erin vond had. Het is een band uit Wales wij. Frank, wie hinter krijgt even nog, ik vind het heel grappig. En ik voort even naar voren. Je zegt, ik ben wel eens met muziek bezig en dan moet ik een solo haar. En dan denk ik, waar zoek ik de Van Freek in? Uiteindelijk, vaak dorst het zelf. Uiteindelijk, maar zei, ik zoek net schromen om je van de Stereophonics te mailen van Worst mij doen. Daar zit geen barrière voor die. Dus denk ik, nou, let's do it. Nee, de laatste jaren niet meer. Nee, Nee, hè? Nee, ik moet wel iets te bieden hebben. Ja. En dat moet ook wel... nee, en ook op toekomstige platen denk ik van... Goh, ik zou wel eens met zo'n gitarist of zo iets willen doen. Als het past. Ja, dat precies. En Ja. dan had ik al je mijn slagje en dan moest hij een breken kennen. Maar vanuit hij zelf zei ze gewoon, nou nee, als het wat toevoegt, dat hij het beter kan als ik, dan komt hij maar. Zo zei Ja, hij. juist. En zeker omdat het een beetje voorbeeld is natuurlijk. Ja. En hier is de zanger zelf trouwens, volgens mij. Kelly Jones, die solo speelt. Ja, dan vind ik dat geluid gewoon mooi, weet je. Een beetje dat vette hoge geluid. En een beetje Stevie Ray Vaughan-achtig, maar dan net wat meer rock nog. Ja. En ja, Stevie Ray is natuurlijk helemaal qua timing geweldig. Maar nee, ja. Dus wie weet. Waarom deze band trouwens, Stereophonics? Ja, weet je, dat is ook zo mooi. Hè? Ik zat in een kroeg te spelen en iemand vraagt, kun je dit spelen van de Stereophonics? Dus jaren geleden. Ik zei, nee, maar ik wil wel een keer luisteren. Want ik zat om de 2 weken in een kroeg daar te spelen. In Veenendaal was het, geloof ik. En toen ging ik dat luisteren. Ik denk, potverdorie. Dat past wel bij me of zo. Nou, en toen speelde ik dat regelmatig. Nou ja, en die mensen vinden dat fantastisch natuurlijk. En toen dacht ik ook van, ja, dit is wel mijn ding of zo. Wel iemand die in de buurt komt qua band spelen. Ik heb ook een Ryan Adams, zeg maar. Daar voel ik me wel heel verwant mee als ik live speel. Zo alleen met een akoestisch gitaartje. En bij Stereophonics had ik van, nou, als ik nog weer eens in een band speel, dan lijkt dit me wat. Maar wel een beetje in deze stijl, met dat gevoel, zeg maar. Ja, maar het is wel natuurlijk wel hun meest mellow nummer toch misschien wel. Want ze zijn wel ietsje harder live en dergelijke. Maar zo ging dat. Ja. Even wel iets detail krijgt toen hij antwoord. Want zij zei, ja, ik ergens zitten en ze vregen me om Stereophonics te spelen. Nou, vind ik dat leuk. Dan ga ik dat even onderzoeken en dan doe ik het ook. Maar we daarmee zei ze aan, kijk, van, er bent aan 12 Frank Bluka's, de entertainer dus. Ja. Die in de kroeg zei, je moet een cover, krijg me een cover. Maar ik nou ja, dan neemt hij zelf de rockpoëet. Ja, maar ik de songscrewer, hoe dat rockpoëet, komen we nog wel even. Maar dan ben ik heel wat met die eigen noemers bezig, eigen creaties. En dat is weer de creatieve kant van die dus. Ja. Maar die beiden binnen wel mij kort combineren dus. De entertainer en aan de andere kant de muzikant. Ja, zeker. Zeker. Maar ik ken de muzikant niet het uiterkohellie. Ze van, ja, nee, ik ben zaak creatief bezig. Ik moet geen covers doen, maar dat hield voor die dus niet. Nee, ik leer zelfs van André Hazes. Maar dat ging ik uit gekkigheid, wat Hazes-nummers ging ik oefenen. Maar potverdorie, die Hazes, die trekt zijn strot wel open. Ja. Dat is gewoon, of je nou Nederlands bent of Engels, dat maakt geen donder uit. En die klanken, een beetje op zijn Amsterdams, die blijven wel hangen. Dus nee, ik merkte op een gegeven moment ook van, wat ben ik eigenlijk blij met ook dat feestcircuit. Noem het maar feestcircuit. Ook de vrijheid die ik had natuurlijk. Want als mensen gewoon lekker bezig zijn, dan kun je ook nog eens een keer een foutje maken. Dan kun je ze wat proberen. En dan kun je een beetje ruimte, kon ik in me. Maar goed, tegelijkertijd wilde ik op dat creatieve wel doen wat ik ook echt zelf maakte. En daar wil ik ook vrij in zijn. Dus ik ging niet commercieel creatief werk maken. En dat was eigenlijk heel mooi, want daardoor ontstond er zijn eigen stijl. Dus nee, dat was een soort kruisbestuiving. Ja, en die mensen op feestjes, en nu ook wel een beetje mijn dochter, die hielpen me ook aan nieuwe nummers. Want die zeiden van, jouw stem doet me denken aan, nou, zo kwam ik aan Kings of Leon bijvoorbeeld, Use Somebody, Kaiser Chiefs, Ruby. Weet je, en zo bleef ik ook heel goed bij de tijd.
Dochter, hoeveel ben je haast? 1. Eén. En die inspireert hij dus wel, die komt wel met ideeën hoor. Nou, Wordt het zelf ook een muzikant of net? nee, ze is nu 7, bijna 8, maar die begint nu muziek te luisteren. En ja, dat is natuurlijk een beetje Dean Lewis en Louis Capaldi en een beetje Alan Walker. Ja. Maar zo, dat is wel heel jong nog. Dus, Ja, maar het is wel leuk wat zij dan goede muziek vinden. Ze hebben wel een gevoel voor melodie, dus als er een beetje mooie zang is. En ja, doordat ik haar dat hoor afspelen op het telefoontje heeft ze nu, dan denk ik, dat is wel leuk, weet je. Ja. Dus het houdt fris. wat voor heid is Frank Broeka? Is dat een hele bezorgdheid? Is dat juist net een bezorgdheid? Of moet het al zich nog ontwikkelen? Goh. Dan moet je Natasja vragen, mijn vrouw natuurlijk. Nee, hoe zit ze er zelf in? Nou, ik kan heel straight zijn, snoeihard af en toe, maar rechtvaardig. Echt in het moment. Maar ik ben wel bezorgd, nou wel zorgzaam denk ik. Ja, en dan heid en dochter is ook weer een bijzonder verhaal natuurlijk. Hè? Ja, en ik... Komt door een periode in de puberteit zit er een jacht weer bij de achterdoor of net? Hoe werkt dat zou maar zo kunnen. in het gezin Broeka? ik merk het wel. Nu is ook een paar van die jongens in de klas dat ik denk, ach mijn god, dat wordt nog wel, dat wordt nog wat. Nou, het is wel moeilijk om niet overbeschermend te zijn. Ja, dat is wel moeilijk. Nou ja, Potverdikke. er komt zelf ook nog uit de rock'n'roll, dus je weet hoe het feestje wordt gevierd straks. Ja. Er had nog een periode, ik bedoel, het is nou nog heel jong en pril. Maar het wordt aan 15, 16, zandje. Ja. Ja, ik probeer in ieder geval echt met haar gewoon goed te communiceren. Dus dat ze ook het vertrouwen heeft als ik soms zie dat ze ergens mee zit. En dan breng je haar 's avonds naar bed en dat je even zo'n momentje creëert van... en dan begint ze soms te vertellen en dan denk ik, bek houden nu. Gewoon, weet je, laat haar even vertellen. Dat ze even die veiligheid voelt om... nou, en ik hoop dat dat blijft. Alhoewel, dat is een illusie, omdat in de puberteit misschien... Maar nou, en... dus Hest daar wat aan? Een beetje als vader? Ja. We gaan het zien. Ze is nog maar zo'n. Ja, dus, misschien wordt het wel rock'n'roll ster. Het is wel mooi berichtje naar het volgende doen, want het is Holy Mama. Ja. Slaat dat echt letterlijk op mem of maar we dit oors interpreteren? Nou, het is wel... mijn moeder is 10 jaar geleden overleden. Daar heeft het zeker wel... Ja, get to die mem? Ja, ook wel. Want elke keer als je mama zegt... En dan Wie de mama of wie de mem trouwens? Omdat je Friese roots Nou, had. het weer echt een mama. Ja, want mama. Ze was geboren in Leeuwarden. Liewaarder. Nou ja, groot en dood. En Ja, hè? Ja, dat zou je denken, maar wij moesten ABN leren. Dat was beter of zo. Okay. Maar als ze iemand aan de telefoon had, dan langzaam ging het naar het knauwen toe. Dat vond ik altijd wel weer mooi. Ja, Dus, hè? Dus het was wel mama. Nee, dat was niet mem. En oma, dus achteraf vind ik dat nog wel eens jammer, maar goed. Hè? Dus ik was een Nederlander in Friesland. Of Een Hollander. Hè? ja, toch wel een beetje... Wie mem fan van die muziek of niet? Nou, ze heeft wel altijd muziek gestimuleerd. Alleen toen ik zei, ik geef mijn baan eraan en ik word beroeps. Toen moest ze wel even slikken natuurlijk. Wat voor baan wie dat? Nou, ik was toen... kijk, ik had die gymnastiek gedaan. Ik had nog doorgestudeerd in Amsterdam, bewegingswetenschappen. Ook nog iets met drummers gedaan, onderzoek naar drummers. Dat de goede drummers net iets naast de beat slaan. Heel interessant. En toen was ik op Wienersheim, was ik gewoon docent. Oké. Alleen veel te jong. Ik had zoiets van, ik heb een hele mooie baan, maar het gaat me te snel. Dus, maar goed, mijn moeder vond natuurlijk dat hartstikke goed, zo'n goede baan. En, Ja, onderwijs. een eigen huis, een plek onder de... Zit Maar je het was- gebakken? Ja, maar het was veel te jong. Ja. Tenminste, zo voelde dat. Maar gaandeweg heeft ze dat wel geaccepteerd. En zag ze ook wel dat mijn hart er lag, denk ik. Holy Mama. Holy mama, I can't sleep tonight. Holy mama, please come down and hold me tight.
I can't sleep tonight. Holy Mama, I'm cold, cold, wet. My soul is bleached. Holy Mama, I try to touch, but I can't reach. Holy Mama, I'm cold, cold, wet. My soul is bleeding. Holy Mama, I feel the pain. Oh, I feel the dirt. Holy Mama, I lost my ground. I missed the moon. Mother Earth, Holy Mama. Mama, please come down and hold me tight. Holy Mama, oh, I can't sleep tonight. De nieuwste single van mijn gast, Frank Bluka, Holy Mama. En van Mem geven ik even naar de meesten die dit noemen, maar die opname ha. Want we werken eigenlijk maar een fast team, hè? Fast team. Nou, Maar... het begint wel, ja. Ik heb een pianoleraar, nu al nieuw lid van Bukkers trouwens. En waar je dat? Zei? Hoe heet die? Jeroen Sveers. Oké, ja. Jeroen Sveers, hele goede boogie-woogie player ook. Die heb ik nou maar les bij hem een jaar of 5, 6. Heel waardevol. Want ik kon een beetje piano spelen, maar niet echt goed. En hij herkende meteen een goede zit of zo. Maar hij heeft me gewoon een hele goede linkerhand gegeven. Hier, dit is hem. Bij wijze van spreken. En Raymond, de producer. Ja, die heeft toch, net als een goed bouwproject, die heeft de meetlatten goed bij mij naast gezet. Waardoor dingen gewoon nog net iets strakker werden. En eigenlijk ook nog luisterbaarder voor echt radiobreed. Of tenminste, dat hoop ik natuurlijk. Raymond van der Vechten. Een hele gewone jongen. Heeft klussen vanuit de hele wereld. Maar gewoon een hele gewone raalter vakidioot. En dan kom ik graag. En die geeft mij het vertrouwen, ik geef hem het vertrouwen. We kunnen rustig zeggen wat we vinden. En ja, dan zie je toch wel dat samenwerken een mooier product nog kan maken. Terwijl er te veel op concurrentie zit, wat nog wel eens in het bandleven is, dan gaat het soms juist Ja, precies. Ja. naar beneden. Schuurt het op de Ja, verkeerde dat vond ik nog manier. wel eens lastig van het bandleven. En Pierre-Dirk Hogeterp is gewoon een hele goede masteraar. Ja, een echte Fries. Had ik Echt, nog, ja, en ik zijn denk... studie ook nog hier in Friesland, heeft ze mij Verwoord. Ja. En Verwoude. ik denk ook dat hij zet mijn stem altijd heel goed erop, dat hij toch ook die Friese klank toch wel wat voelt in mijn stem. Ja. En dat wat accentueert. Misschien zit ik daarom ook wel hier. En dan heb ik nog een masteraar.
Amsterdam mastering. Darius van Helfteren, ja, die heeft gewoon mijn eerste album Acoustic Avenue heeft hij zo goed gedaan. Want ik kwam echt met zo'n stapel cd's aan. En ik zei, ja, hier, deze versie moet je hebben. En hij werkte met grote gasten. Maar hij moest lachen om mijn cd's. Heeft me gewoon heel goed geholpen. En die laat ik heel vaak toch een reservemaster maken. Of ook een eerste master. En dat zeg ik ook tegen Pier. Ik heb gewoon 2 spitsen. Ja. Maar ik moet eerlijk zeggen dat Pier Durk mijn sound wel heel erg aanvoelt. En ook op deze plaat, die kwam van hem terug. Ik denk, shit, dit is gewoon mooi. Zei jij het? Ja. Samen had het. Ja. Samen het, ja. Ja. Hoe zit het bij jou in het bootloon? Want protte views en aandacht vanuit Amerika lees ik. Er is een DJ uit Argentinië. Ik vind ik wel een man die de vleugels wel wat uitslaan wil. Maar hoe verhoudt die muziek en die carrière zich tot bootloons? Spelen ze er wel eens? Of gaat het toch Ja, vooral via internet? Ik heb wel in Engeland ook gespeeld, ook in de studio. Maar het was vooral een beetje droom van die verder gaat als alleen Nederland. En dat was met Acoustic Avenue. Mooi debuutalbum. Nou, ik kreeg complimenten, een paar radioplays, bij jou geweest. Maar dan valt het even stil. Toen viel het even stil. En toen dacht ik, potverdikke, het moet doorgaan. Ja. Ach, en op die moment, ik weet niet precies hoe het is ontstaan, maar op een gegeven moment via Barry McCabe, Ierse vriend, die zei, je moet gewoon bij CDB internationaal uitbrengen. Heb ik gewoon gedaan, heel, heel klein eigenlijk. En toen kwam uit Argentinië. Mailtje van, mag ik jouw muziek draaien? Ja, tuurlijk. Ja, tuurlijk. Ja. En dat is dan 1 station en Engeland, maar potverdikke, vond ik toch wel mooi. Ja. Nou, en nu maken we ook wat reclame via Google. En dan zie je dat Brazilië, Argentinië, en ik las het nu ook net in de krant, die ontdekken daar heel veel nieuwe muziek. En die vinden mijn muziek schijnbaar leuk, want ze hebben veel plays. Ja, Nou, grappig verhaal. mooi. Ja. Barry McCabe sprutsen. In Friesland had hij de heilige status gekregen, Rory Gallagher. En die Barry McCabe, die koek Rory ook weer goed, hè? Ja, dat waren vrienden. Ja, overal werd ik een linkje, zeg maar, Rory Gallagher. Dan maak ik Ja? er even nog haar. Dat vind ik een fantastische muzikant. Niet meer onder ons natuurlijk, maar, Nee. Maar die Barry McCabe, cool goed bij hem. Ja. Het was een iets mindere muzikant. Of tenminste, maar dat is niet zo moeilijk. Rory Gallagher was natuurlijk top. Ja. Helemaal legendarisch. Ja, In alle opzichten. Daar staan heel veel mensen bij in de schaduw. En dat is alleen maar mooi. Als je alleen al in zijn schaduw kan staan. Potverdik, wat vond ik nou zo'n mooi nummer van Rory Gallagher. Do you read me? Oh ja, geweldig. Maar Barry McCabe kwam op tour. Elke dag deed hij een optreden in Nederland. En toen vroeg ik, de Peace Within Tour, vroeg ik of ik in zijn voorprogramma mocht. Nou, dan heb ik 3 of 4 voorprogramma's gespeeld. Nou, dat is toch altijd wat vriendschap gebleven. En hij speelde Celtic Blues. Nou, vond ik wel mooi. Hij heeft vroeger ook in de Albatros of zo gespeeld. Albatros, een bluesband. En keek ik wel een beetje tegenop. Leerde ik ook van. Hoe zij heel professioneel dat er neerzetten en spelen. En het is al een tijd geleden, maar een leuke periode. Ja. Kun je een volgend nummer van die? My Bird. Wat is dat? Wat is het verhaal van dit nummer? Ja, My Bird is eigenlijk een gesprek met iemand die er niet meer is. En Een bestaand persoon die er net meer is? Of is het meer... Nee, het is ik ben ook nooit zo dat ik precies zo... Net als Holy Mama, hè. Het is ook een beetje... Die u net hoorde, is ook een beetje een aanklacht. Je kunt niet slapen, 's nachts. En daar baal je van. Holy Mama is ook een soort van potverdorie, geef me nou alsjeblieft slaap. Als er iets is, natuur, weet ik veel, religie. Op zich ben ik vrijdenken. Maar daar zit wel iets in van een soort roep. In My Bird ga ik een soort gesprek aan. En het is niet dat het specifiek is met een kameraad die ik ben verloren. Of mijn moeder. Nee, in die tijd was wel mijn schoonvader overleden. En dus ik heb wel een hele gevoelige versie. Die heb ik niet uitgebracht. Die misschien wel een beetje in die richting komt. Maar het is gewoon een gesprek met iemand die er niet meer is.
you hear my voice? Don't you know I'm trying to tell you all about? Can you hear me calling? Don't you feel the need to fly away? Hey, my bird, can you hear my voice? Don't you know I'm trying to tell you all about the world? Can you hear me calling? Don't you feel the need to fly away? There's a million miles and Hey, my bird, can you hear? Hey, my bird, can you hear my voice? Can you hear my voice? Hey, my bird, can you hear my voice? Don't you know I'm trying to tell you all about? Can you hear me calling? Don't you feel the need to fly away? A million miles now. I know your name. Hey, my bird, can you hear my voice? Don't you know I'm trying to tell you all about the world? Mooi zwiffelnummer van Frank Bluka, My Bird. Als het op zijn naam googelt, dan komt het uiteindelijk uit bij een heel soort informatie. Componist, muzikus, maar daar staat op een gegeven moment ook de titel Rock Poet. Slaat dat letterlijk op de teksten die je schreeuwt? Of zoals je die zelf ook als een soort poëet, dus een echte dichter? Dat het even los die het van de muziek. Nee, niet dat het los staat van de muziek. Nee. Het is echt dat ik Echte rockliedjes... songschreeuwer. Ja, wel echt song, maar dat ik die rockliedjes, waar ik toch wel naartoe getrokken word, dat ik die probeer in kleine bezetting te behouden. Dus dat het rock feel moet er altijd in zitten. En toch probeer ik het zo minimalistisch mogelijk te maken. En dat is een beetje wat Jan Douwe Kroesk ook met die 2 meter sessies deed. En wat mij inspireerde, is weinig instrumenten en toch dat rockgevoel in het liedje. En dat is natuurlijk singer-songwriter. Maar ik vind het mooi, ook van zo'n Acoustic Avenue album en ook van die Unplugged, dat ik soms dat ook... ik heb niet al die toeters en bellen nodig. Als ik het goed doe. Het is lang puzzelen, maar dan heb ik een liedje en dan zeg ik... Oké, dit is van Pearl Jam, maar dit blijft overeind. Nou, en dat is een beetje het rockpoëzie, rock poetry. Ja, was die Engelse DJ die noemde dat zo. Ik denk, nou, dat is net als dat is movement science. Maar dus in de muziek. Ja. Je had steeds zo'n veskes, hè? En bijna de balladkant. Even een heel zwier gechargeerd best opgang. Nu is er echt de behoefte om weer gewoon oldschool rock te spelen. Inpleuren, rammen, beuken, 3 minuten, bang, je ben ik. Ja, dat is altijd. Dat blijft altijd. Maar dat is net. Dat zien de mensen niet. Nee. Maar ik zit op die platen.
Geen behoefte aan dus. Nou. In mijn laatste theatervoorstelling had ik een paar liedjes waarbij ik inderdaad wat feller wegtrek. Dat zie je nu in het tweede deel van Holy Mama. Zie je ook dat ik mijn stem ook feller gebruik en ook meer extravert, zeg maar. Dus een echte rockplaat zal ik niet maken. Ben ik net. Nou, dat laat ik aan de rockers over. Maar Maar wel een, laten we zeggen, een wat fellere rockpoëzieplaat. Dat beloof ik. Ja, waarbij ik die stem toch eens een keer goed extravert eruit gooi. Want eerlijk is eerlijk, kroegoptredens na 12 uur, dan moet ik wel. Ja. Alleen dat hebben alleen de mensen gezien die er dan zijn. Ja. En ik vind het nog lastig om op de plaat te zetten. Ook om die vibe in de studio, ja, dat kun je haast niet vergelijken met live. Nee. Maar wat wel heel grappig is, toen neemt ze zelf rockpoëet, maar toen had het over die rockers. Liet dat die rockers maar eens doen. Wat is dat in die hol? Misschien wel een beetje dat ik toch altijd nog een beetje tegen die jongens opkijk. Ja, Misschien wel een beetje, ja. Een soort toch wel een beetje verlegenheid. Ja, en terwijl ook met gitaar, nu merk ik van potverdorie, die rocker in mezelf, die zit er ook. Die moet ik niet vergeten. Nee. En daarom is het ook wel een mooie vraag voor jou. Dan denk ik, misschien moet ik die ook eens een keer goed de ruimte geven. En, Waar weet ooit nog eens, maar de beste nona net ontdaan dus. ik zit er wel dichterbij. Ja, misschien ook wel juist door die periode van rust. Ik denk van, godverdikke, doe even die vlam erin. Nou, mooie rockplaat, up-tempo, rammen met die handel. Huh? Ja, nou, ik ga eens even... Komende tijd, wat kan mensen van die verwachten? Haast iets van een planning? Ja, ik moet wel. Qua muziek komt er sowieso in september nog een single uit. Ik ben met een album bezig voor 2022. En het is een moderne wereld, hè? Dus je gaat singles lanceren of in opeenvolging. Het moet niet te snel achter elkaar. Nieuw album 2022. Theatervoorstelling 2022, 2023. Wauw. Dus ik moet al vooruit denken. Want dus dit jaar is dat nog te onzeker. Wist je al wat dwangjes in die theatervoorstelling? Wordt het weer iets vergelijkbaars zoals met Waits en met Neil Young die het haast? Of wordt dit heel los? Ja, nee, wel een beetje. Het heet... Mijn laatste die ik nog net heb gespeeld in de Spiegel in Zwolle. 2 keer uitverkocht. Ja, 30 mensen 2 keer natuurlijk. Maar... Nee, ze is het nog net. Gewoon uitverkocht. Kom op. Was ook wel weer bijzonder. Dat ik vlak voor die lockdown het ook uitverkocht. Dus dat de mensen de moeite namen in die moeilijke tijd. Dus het was ook wel een compliment, denk ik. Maar die heette de Nightclub. En ik denk dat ik die ga doorzetten. En dat gaat er eigenlijk over. Ik ben in Londen dit keer. En ik kom daar in een nightclub. En wat blijkt? David Bowie zit daar. Tom Waits. Oké. Prince. De muzikale Ze natte, zijn helemaal niet overleden. de muzikale natte droom. Juist. Ja. En wat blijkt? Hoe verdienen ze hun geld? Ze verkopen hits aan huidige muzikanten. Frank Bloeker die correct binnenkomt. Ja, mooi verhaal. Maar ik kom daar niet voor een hit. Ik spoel daar de glazen. En ik bedien. Ja. Maar ik leg mijn oor te luisteren. Oké. Nou, en met beelden erbij. Ja. Maar daar komt een heel verhaal omheen en dat wordt de voorstellings. Ja, en dan komt met mijn eigen nummers. Zeker 60%, maar ook 40%. Ik denk een stukje Stereophonics. Mijn Lady Gaga cover. En de vuurdoop is geweest. Dat was mooi, want ik had weinig try-outs. Maar hij liep goed. Dus ik denk dat die iets uitgebreider wordt. 22, 23. Genoeg plan. Ja. Mag maar gewoon wegkomen dan. Zullen we het zo over Ja, praten? best. Ja, hartstikke mooi. Frank Bloeker. Ja, ik wil gewoon Frank zeggen. Vind ik wel leuk. dat is Ja. Vergeeft u mij. Dat is mijn tik weer. Alles wat Engels klinkt, met ik Engels uitsprutsen worden. Goed. Ik vond het leuk dat ze wist. Rockpoëet, componist en muzikus. En best te volgen op alle mogelijke manieren. Op social media, Spotify staan al die nummers wel. YouTube, kun je het gek naar bedenken. Ja. Dus wat je meer jaren willen, dan is er nog een hele mooie site. Met prachtig mooie informaties erop. Met een cv, een bio. Maar ik al die leuke muziek die je maken haast. Recent en wat ouder. Dank u wel voor die komst. Oké, graag gedaan. Ik wil als laatste draaien Spencel Hill. Daar kan we zelf ook mee horen. Waarom dit nummer? Het was het begin. En nog steeds merk ik dat die overal over de wereld wordt gedraaid.
In een reclametje werkt hij zelfs. Dus het is een beetje een tijdloze eerste hitje van me. Last night as I lay dreaming of pleasant days going by, my mind being bent on the rambling, to Ireland I did fly. I stepped aboard a vision and I followed with a will, till next I came to anchor at a cross at Spencel Hill. Delighted by the novelty, enchanted with the scene, wherein my early childhood, as often I have been. I thought I heard a murmur, and I think I hear it still. Is that a little